Het is een gezellige bende van de morgen op het Ljouwerter treinstation. Als 180 ben hadden kleermaatje voor een bijzondere reis naar Lelystad. Het is een reis naar een groot feest met Sinterklaas, met een eigen trein. En het binnen ik net zomaar wat ben. Vandaag gaan we met de Sint Express Tour voor kinderen uit opvangcentra langs verschillende opstapstations in Nederland om kinderen op te halen voor een gigantisch leuk kinderfeest op het Aviodroom. Achter ons zie je het al een beetje. Dat zijn kinderen die in Nederland niet thuis in hun eigen bedje kunnen blijven slapen, omdat de thuissituatie dat niet toelaat. Het gaat om ben uit de Burgermer en Drachtster AZC's, maar ook uit de jeugdzorgopvang. Stichting Het Vergeten Kind wil deze band deelnemen aan activiteiten die het pasje bij haar leeftijd en een gewone mierskip. En dat liep het wel aardig te slagjen. Wordt het een hele leuke dag? Ja! En Sa vindt elke keer een plakje op waai naar de Sint. Een mooi cadeautje en ik nog eens een aantal vernieuwende Nederlanders.